Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Vrouw Hek. Pier en Marieke maaien bijke de hoen uitlitten. Ze binnen al een heel eind op stap. Het dwarrep al uit. Hier kunnen we los. Kinderen lekker even omvliegen. Oké. Wist wat we doggen? We rennen hem achterna. Met bijke hinnen gaat, dan gaan wij ook hinnen. Hij wiest us de wij. Had hij ook er eens wat? Maar verdwalen wij er net? Nee, wij sjoggen om ons wel weer binnen. Doe maar bijke, dat leentje maar in. Gaan we naar Noordwest, leuk. Hij roept wat. Misschien wel een spoor. Spoor? Ja, van een bist of zo, of van een dief. Een dief? Sis Pier, weet je dit leentje eens hinnen? Weet ik net. Maar daar verderop staat een huis. Oh. Bijke, net zo hut. Bijke, kom! Bijke, Kom! Bijke. Hij lust het net. Aanskiet er nog naar het huis. Kom mij, draven. Hij shot er wat. Hij stiert maar te blaffen. Wij hier hem net los laten maken. Bijke, net terug het stek. Hij doet het al. Hij verrot in de tro. Hij had wat zoen. Een kot. Ik zeg een zwarte kot. Die vleegt er om de hoeken van het huis. Bijke draagt erom vanzelfs. Wat weet je er nou? Achter dat huis. Bijke! Bijke, kom! Kom, Bijke! Bijke! Ik vind maar nu weer huis. De gordijn zit er dicht en je biedt stek. Al je bronnetels. Waar zou je waaien? Misschien die heks wel. Wat voor heks? Nou, dat Pake u zo vertelde. Die vrouw Hek. Wist nog wel? Zij hiette ze. Pake zei ommers dat hij in een oud hoeske wennen onder Rane van de Bosk. En dat ze een beetje toveren koe. Tenminste, dat tochten de meesken. Misschien wennen die wel. Vrouw Heks. Hé? Is dat zo? Maar wat Pake vertelt, dat is toch net weer? Soms wel. Tja, daar is een brievenbus. Misschien stiet het er wel op. Kom. Ja. Oh, hartstikke liek. G.J. Hek zit er. Oh, Pier, ik wil je wij. Kom mij. Maar we moeten Bijke eerst weer aan. Bijke! Bijke, kom! Oh, wat is die stomme hoen nou? Hij zit daar nog achter het huis. En waarom komt hij dan net? Ja, dat weet ik ook net. Bijke! Ik show wel even. Kist erin. Ja, wat met de woos? Misschien zit die kat wel in de beem en Bijke eronder. Nou, dan is lang wachten, want dan komt er echt net. En dan hoort die vrouw die dan shut. Hé? Nou, die vrouw zal wel blij wezen als ik Bijke van mij neem. Maar moeite krijgen Pier en Marieke het stek iepen. Ze sloepen tussen de brandnettels en de stiekels terug om het huis heen. Achter het huis sjot het er wat beter uit. Er is een grietentuntje, een parrebeem en een bleekje met mooi kwad gas. Op het gas rint een guidje. Het dierke sjocht wakker omheeg naar de beem. Ik sjog hem net. Waar? Us Bijke. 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 Ik dacht dat het keitje. Dat had dezelfde kleur als Bijke. Het liep het over het op. Ik dacht eventjes, daar zit er. Zo, daar zit die kot wol. Daar boven in de beem. Wat zei ik al, ommers? Ik zeg een kot. Maar waar is die hoen nou? Bijke! Pier, alle keer als het Bijke zei, shut het keitje naar die. En het stutje gaat heen en weer. Ik vind dit net leuk meer. Bist net bang voor zo'n stom geitje wol? Ik ben al bang. Wist wat ik zoen, hè? Die achterdoor daar. De keer kreeg dicht, doet wij mijn hoeken kwam. Heel stil keer dicht. En Bijke is nergens meer te vinden. Denkst dat er in een huis is?
Ik denk heel wat oors. Ja? Wat dan? Misschien had ze Pijke wel omtoveren in een kite. Hè?